Heeft u ook de behoefte om minder last te hebben van lichamelijke ongemakken, pijntje hier, pijntje daar? Heeft u ook altijd last van minder goede slaapkwaliteit? Bent u altijd moe en onthoudt u alles wat minder? Of wilt u gewoon uw gezondheid, wat u nu heeft, intact houden? Kom dan naar het Forever Young Seminar. Aanstaande zaterdag 10 mei om 10 uur 's morgens. Zaterdag 10 mei, 10 uur 's morgens, Remmerderplein nummertje 100, Oud-Kazerne, Rijgersbos, Amsterdam. Naast politiebureau Rijgersbos. Laat ook uw biologische leeftijd meten. Ik zie u daar, Remmerderplein, 10 mei, 10 uur 's morgens, Oud-Kazerne.